De droom van Kai Rijnen is uitgekomen. In 30 dagen tijd haalde de ondernemer €85.000 op om deze stormbaan, de Crazy Crasher, aan te schaffen. Dat deed de Panningenaar door middel van crowdfunding. Bij de bank krijg je niet zomaar meer geld om iets te financieren. Dus dan ga je eigenlijk mensen zoeken die het willen gaan doen, die alvast vertrouwen in jou hebben door alvast geld te geven. Daar komt het meer. Daar krijg je een leuke korting voor. En als genoeg mensen dat doen, dan krijg je geld bij elkaar, dan betalen ze, jij koopt het en ze komen allemaal crashen. Oproepen op Twitter, Facebook, e-mail, WhatsApp en sms zorgden ervoor dat het geld na 30 dagen binnen was. Langer had de actie volgens Rijnen niet moeten duren. Ik had 60 dagen kunnen doen, maar ik voelde me na 30 dagen al schuldig dat ik iedereen moest blijven lastigvallen. Kom, doe nou mee, heb je al meegedaan, doe nou mee. En ik voel me toen al schuldig, dus ik denk als ik 60 dagen ga doen, dan maken we geen vrienden. Dus we hebben 30 dagen gedaan en gewoon vol gas gegeven, flyers, alles. En dat was genoeg. Verenigingen, vriendengroepen en bedrijven deden een donatie. In ruil daarvoor mogen ze met korting gebruik maken van de baan die de afgelopen week werd geplaatst. De stormbaan bestaat uit 6 delen gebaseerd op het tv-programma Wipeout. In Nederland staan in totaal 3 exemplaren van de baan. Ik ben een beetje duizelig eerlijk gezegd. Maar het is wel een leuke baan, ja. Ja, het is toch eens wat anders. Dat is hier nergens in de buurt. En ja, luchtkussens, ik denk persoonlijk dat er is heel veel trek in. Dat willen mensen, dat is chic voor zo'n baan. Of ja, ik in ieder geval. Ik kan er heel veel verzinnen, heel veel kopen, maar dan kan iedereen naapen. Maar dit gaat niet iemand mij nadoen. En een omstreek van 1,5 uur rijden. Daarom staat hij hier. En het is het vetste wat er is. Nu de Crazy Crasher is aangeschaft, denkt Rijnen al over een volgende attractie. Er zijn er genoeg, maar crowdfunding gaat niet meer gebeuren. Dus te veel smeken eigenlijk, of niet smeken. Vragen, daar hou ik niet zo van. Dus ik ga nu al sparen voor de volgende droom. En hopelijk gaat het leuk op deze manier, doordat hier veel mensen komen. De komende weken wordt de attractie volop in gebruik genomen. Vanaf oktober tot en met half maart staat de stormbaan in het SIF-gebouw in Panningen.